nog één keer voor John Bruce. Toen de goeie van ons gehad. Dank je. Dank je. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hier zit terug. Prins Hugo de Eerste! Ja, kom maar rond vanavond. Kom maar achter de streep zo. Nog 2 dingen ontbreken. De prinsenmuts, oftewel de steek, en de scepter. Hier is Hugo de Eerste, zijn prins met zijn steek. De adjudant gaat dat voor ik doen. Wat zwetertjes. Allah! Adjudant wil zich Hugo zijn scepter geven. En dat is bij deze officieel Prins Hugo de Eerste. Blokveters. Allah! Dank je. Hugo den Eerste, heerser over het Blokzweterrijk, leerling van groep 7 van de Sint-Martinus-school, tenniskampioen van tennisclub Mergraten, zoon van Victor en Wendy, groet de broer van David, brengt ten gehuren en ten uitvoer. Ten Eerste, gruis benig om hier als Blokzweterprins te stoen, dat hij mij nog geen dassen nagedoen. Ten tweede, al ken ik niet zo goed darten wie mijn pap, met vastelavond gewoon ik triple 20 euro op stap. Ten derde, mijn mam is dan wel de boss bij ons en in de klas, met vastelavond ben ik het, dus hou ik maar vast. Ten vierde, al vind ik mijn broer mij soms flauw of een beetje irritant, de komende vastelavond is hij mijn steun als adjudant. Ten vijfde,
Samen met prins Erik II gewoon ik voorop. Kom maar achter ons aan, dan zit vergroezeld op zijn kop. Ten zesde, Riekelt blieft Riekelt, dus treur nog maar niet. Met de groeten en klein snuffeleren is het spektakel compleet. Ten zevende, Jos Druk en Roop ten Ober, dit doet met ons met, om muziek en stemming te brengen. Dat vind ik vet. Ten achtste, op maandag is de groetenoptocht. Kom bloren en geniet. Op dinsdag gewoon voor als mumke, dan kinder mij lekker niet. Ten negende, carnaval is bedoeld om vuilspas te beleven. Maak samen plezier en goed er zeker niet streven. Ten tiende, als met die dag nog genoeg lui in de teuren blijven, hoeven de vaste laven niet goed of echt niet af te schrijven. Ten elfde, ik heb genoeg gezegd en kom nu ter zorge, samen gaan we er een geweldige vastelavond van maken. Allah voor de Groesische vastelavond, Allah voor carnavalsvereniging de Blokzwetters, Allah voor prins Hugo de Nietste. Dames en heren, een nieuwe prins Hugo de Nietste. Wat een geweldige. Dank je met de legendarische beurt voor onze afkeuring. Nog een keer. Dank je. Hier komt de brugge.